Het is zover, de Vlakentunnel is 10 dagen dichtgegaan voor een grote onderhoudsbeurt. En je ziet dan dat vandaag meteen de omleidingsroutes helemaal vol liepen. En verder in deze Zeeland nu. Zeeuwse natuurgebieden gemonitord naar olielekkage. En Zeeuws-Vlaanderen is er klaar voor. Goedenavond. Lange files vandaag op de Zeeuwse wegen. De Vlakentunnel is sinds gisteravond 9 uur afgesloten vanwege werkzaamheden door Rijkswaterstaat. Omleidingsroutes liepen de hele dag vol. En bij de Vlakentunnel, daar staat verslaggever Mark van Leijden. Mark, ja, vanochtend begon het nog rustig, hè? Ja, ik was hier vanmorgen al rond een uur of 8 en toen zag je vooral dat er vrachtverkeer Zeeland in kwam rijden en was het vooral op die route druk. Inmiddels is dat beeld al omgedraaid. Zie je vooral dat het verkeer Zeeland uit is toegenomen. Met als maximale wachttijden op dit moment Zeeland uit over een uur. En Zeeland in is het rond een half uur, iets meer is het geweest vandaag. Ja, we zitten nu een beetje rond spitstijd. Wat is de huidige gang van zaken? Nou, het is nog steeds druk en dat had Rijkswaterstaat ook wel verwacht. Jimmy Peters van Rijkswaterstaat. Loopt het zoals jullie het hadden verwacht? Ja, het loopt wel zoals we hadden verwacht. Zowel qua werkzaamheden aan de tunnel zelf, maar ook als de afwikkeling van het verkeer. Ja, je had mensen gevraagd om vooral thuis te werken. Zien jullie dat terug in het beeld vandaag in het verkeer? Ja, dat zien we ook wel terug en dat is heel mooi. We zien echt wel een verschuiving op de omleidingsroutes van verkeer en afname op de A58. Dus wat dat betreft heeft dat gewerkt. Al blijft die oproep wel echt bestaan van werk thuis als het kan of rijd buiten de spitsen. Om toch die druk op het onderliggend wegennet eraf te halen. Ja. De Vlakentunnel loopt onder het kanaal door Zuid-Beveland. Daar is scheepvaart overheen. Dat mag overdag niet gebruik maken van het kanaal. Hoe zit dat precies? Nee, dat klopt. Op zich gewoon scheepvaart kan. Alleen de scheepvaart met een hoge mast. Dus waar de brug, de Vlakenbrug in dit geval en de Postbrug voor open zouden moeten. Die hebben er last van. Want tussen 5 uur 's ochtends en 8 uur 's avonds wordt de Vlakenbrug en de Postbrug wordt niet bediend. Nou, de druk is er nog steeds. Achter mij kun je dat zien, Ariane. Dat wordt ook wel verwacht dat komend weekend dat ook wel zal blijven. Want dan zal ook nog wel extra vakantieverkeer van de Duitsers en de Vlamingen huiswaarts keren. We gaan het zien morgen. Het was over deze bijdrage van verslaggever Mark van Leijden bij de Vlakentunnel. De tunnel is dus nog tot 20 april, de Vlakentunnel, volledig afgesloten vanwege dat onderhoud. Een deel van de scheepvaart richting Antwerpen lag uren stil na een grote olielekkage in de haven van Antwerpen. De lekkage ontstond bij het deurgangdok, vermoedelijk tijdens een tankbeurt. Halverwege de middag werd de Antwerpse haven weer vrijgegeven. Vooralsnog is er geen olie terechtgekomen in Zeeuwse wateren. Ook niet bij Zeeuwse natuurgebieden, zoals bijvoorbeeld het land van Saaftingen bij Hulst. Rijkswaterstaat en de regionale milieu- en controledienst RUT zeggen dat ze de situatie scherp in de gaten houden. De politie heeft een 51-jarige man aangehouden na een mislukte overval op de supermarkt aan de Lange Straat in Hoek. De man liet gisteren tijdens het afrekenen iets zien wat op een vuurwapen leek, waarna de medewerker achter de kassa enorm schrok. Toen een collega aankwam, rende de man weg, zonder buit. Hij is aangehouden in een woning verderop in de Lange Straat. 3 mannen van 20 en 21 uit Kwadendamme en Bergen op Zoom blijven langer vastzitten vanwege een ernstige mishandeling. Het slachtoffer, een andere jongen uit Baarland, wilde zijn brommer aan het drietal verkopen. Maar werd in een auto meegenomen en daar ernstig mishandeld. En het werd ook gefilmd door een van de verdachten. De telefoon en het horloge van het slachtoffer werden ook afgepakt. Goed nieuws voor mensen die graag naar het strand willen, maar slecht ter been zijn. De gemeente Veren heeft voor hen deze strandrolstoelen aangeschaft. Mijn moeder rijdt in een scootmobiel en daar komt ze het strand niet mee op. Ja, dus ik denk, als ik zeg maar ga je mee, dat ze, ik wil niet zeggen direct enthousiast opspringt. Want dat is nou juist het probleem. Maar zegt ja, geweldig. En die rijdt zo weg hier hoor, ik zie het al gebeuren. De rolstoel is elektrisch, heeft enorm dikke banden en zelfs koplampen. Kortom, het is een blikvanger. Toen ik hem eerst zag, dacht ik, ja, er zijn ufo's geland. Het is wel een opvallende verschijning. Maar hij doet inderdaad, ja, als je hem zo ziet, denk je, ja, hier kun je alles mee. Maar ik denk dat dat zo is. Je kunt er alleen niet hard mee rijden.
Want de maximale snelheid is 6 kilometer per uur. Wie hem een dagje wil huren is wel wat kwijt, want de prijs is €75 per dag. De gemeente Veren is naar eigen zeggen de eerste gemeente in ons land met dit soort voertuigen. Bij Stichting Dierenwelzijn Zeeland melden zich steeds meer mensen die de dierenarts niet meer kunnen betalen. Het aantal hulpvragen is volgens de stichting zelfs verviervoudigd. Zora die heeft een soort klompvoetje en een scheef gegroeid pootje. En die mensen hebben gevraagd om de zorg over te nemen, omdat het ook financieel gewoon niet te doen was voor hun. Oh, eentje voor Lotje. Eentje voor Zora. We merken wel een trend dat steeds meer mensen bij ons aankloppen, omdat er gewoon geen geld meer is om hun dier te laten opereren bijvoorbeeld. Hè? Dan lukt het ze wel met diervoer, of ze zijn bij ons aangesloten bij de dierenvoedselbank. Maar zodra dan een dier een pootje breekt of een plekje heeft wat weggesneden moet worden of noem maar wat, ja, dan lukt dat niet. Veel mensen onderschatten volgens de stichting wat het hebben van een huisdier kost. Het is niet slim om een dier te nemen als je al te weinig geld hebt. Want het is niet alleen dat hondenbrokje of dat kattenblikje, maar zodra de dierenartskosten bijkomen, ja, dan hang je. Niet alleen moet de stichting vaker bijspringen voor dierenartskosten, er worden ook vaker dieren gedumpt. Deze kittens zijn met 2 dagen oud op de balie gezet bij de dierenarts. En die meneer zei, mijn kat kijkt er niet meer naar om. En ja, ik had ze ook in het water kunnen gooien. Bij Jolanda thuis krioelt het nu van de dieren. Het zit wel even vol, maar er is wel een verloop. Dus het blijft niet allemaal bij mij en het gaat op de duur hopelijk weer naar een nieuw mooi huisje. De 850 startbewijzen voor de Marathon van Zeeuws-Vlaanderen morgen waren in november binnen 2 weken uitverkocht. En bij de inschrijving voor de estafette-teams waren de 200 plekken nog sneller vergeven. Ik ga erover praten met sportverslaggever Roeland van Vliet. Roeland, hoe komt het nou dat dit evenement blijkbaar zo populair is? Nou, vooropgesteld, het marathonlopen is sowieso heel populair. Hè? Al jaren is die beweging gaande en ik zie er nog voorlopig geen einde aan. En die marathon van Zeeuws-Vlaanderen is zo leuk omdat hij nog relatief kleinschalig is. En je loopt over een prachtig parcours door de Klinkse bossen, de Staats-Spaanse linies, langs de Oosteense Kreet. Ja, een mooi gebied. Ja, je hebt natuurlijk ook die andere grote marathon, de kustmarathon. Deze marathon van Zeeuws-Vlaanderen, komen daar voornamelijk Zeeuws-Vlamingen op af? Nee, niet alleen. Ze komen echt van heinde en ver. Het mooie is, die 2 marathons, de ene in oktober, de andere in april zoals nu. Ja, die zijn al jaren, horen die tot de top 10 van de best bezochte marathons van Nederland. Ja, dat is iets waar een kleine provincie dus eigenlijk best wel groot in is. En je ziet bij deze marathon dat ongeveer nog wel een kwart uit Zeeuws-Vlaanderen komt. En een van die lopers die uit Zeeuws-Vlaanderen die meedoet is Sander van Doorn uit Kloosterzande. En die heeft echt een bijzonder verhaal. Op tal van bijzondere plekken liep Sander van Doorn marathons. In november voltooide hij de New York Marathon en daarmee vinkte hij de laatste van de 6 grootste marathons ter wereld af. Hij kreeg daarvoor de speciale Six Star Medal. De cirkel is dan rond, hè? Het ziet er ook uit als een cirkel, maar ja, in New York dan was het inderdaad de cirkel rond van je hebt ze alle 6 voltooid in 6 grote steden. De beste herinneringen bewaart hij aan zijn reis naar de Amerikaanse oostkust. Ik heb zelf Boston wel als mooiste ervaren. Ook wel een stukje natuur en zo, maar ook dorpjes rennen. En ja, je gaat van A naar B en het was één groot feest. Van Doorn liep het hardloopvirus op bij de Marathon Zeeuws-Vlaanderen van 2013. Zijn debuut onder de 4 uur smaakte naar meer. Iemand die zei ook tegen mij van, dan ben je goed en dan moet je verder gaan. En sindsdien ook wel meer gaan trainen voor de marathon. En ja, dat ging eigenlijk hartstikke goed. Morgen staat hij in Hulst voor de 33ste keer aan de start van de marathon. Hij wordt getipt als beste Zeeuws-Vlaming, iets dat echt telt. Ja, wie weet. Het is me 3 jaar geleden ook gelukt. Daar was ik eigenlijk heel blij aan mee. Ja, we zullen wel zien. Een tijd, ja. Ik hoop natuurlijk wel onder de 250 wel. Dat zal mooi zijn. Maar ja, als de weeromstandigheden helemaal anders zijn, ja, dan valt het even tegen. Dan moet je de tijd een beetje bij je zetten. Ja, Roeland, Sander denkt niet dat hij gaat winnen, maar wie lopen er wel vooraan? Nou, dan moet je toch vooral naar de Walchers hardlopers kijken. Ik tip Martijn Blommaert. Heeft een tijd staan van 2 uur en 28 minuten. Een half jaar geleden gelopen in Spijkenisse. Nou, als je zo'n tijd nu weer gaat lopen, dan doe je echt wel mee voor de prijzen.
En ik denk ook Peter Biewenga, ook uit Middelburg. En Danny Huibrechts uit Westkapelle. Echt goede lopers. De laatste heeft een keer de kustmarathon ook gewonnen. Misschien kan hij nu ook weer meedoen. Bij de vrouwen moet je dan vooral kijken naar Laura Kleinepier. Komt ook uit Middelburg. Zij heeft ook al een keer op het podium gestaan bij de kustmarathon. En Leonie Ton, de duurloopster uit Wissekerk, ja, die moet je ook nooit uitvlakken. Ja, het wordt morgen in ieder geval heel goed loopweer, hè? Ja, aan het begin is het ongeveer 13 graden, misschien aan het eind 15 graden. Niet te warm, niet te koud. Precies, dat vinden de marathonlopers lekker. En wat ook mooi morgen is, dat ze van Hulst naar Terneuzen lopen en hebben ze de wind in de rug. Die komt een beetje uit het zuidoosten, dus dat misschien snelle tijden. Ja, dat helpt natuurlijk ook altijd. De marathon en de wandelmarathon, want dat hoort er ook bij deze, hè? Ook in Zeeuws-Vlaanderen bij, die wandelmarathon. Ja. Die zijn bij ons allemaal te zien, hè? Ja, beide dagen houden we een live vlog bij met sfeer, reportages, mooie beelden, mooie foto's. En morgenavond hebben we ook een speciale uitzending met de samenvatting van de mannenwedstrijd, van de vrouwenwedstrijd. En op maandagavond hebben we ook nog een compilatie van het hele weekend, ook op televisie. Roeland van Vliet, dankjewel. Een half bewolkte dag vandaag, maar meteen een stuk kouder dan gisteren. Het werd uiteindelijk tussen de 10 en 13 graden. Morgen wordt het wat warmer, tussen de 14 en de 19 graden. Maar dan zijn er in de middag ook enkele buien, mogelijk met een enkele klap onweer. En die regent verdwijnt zondag en de dagen daarna, maar dan zakt de temperatuur dan ook weer zo om en nabij een graad of 13. En tot zover deze Zeeland Nu. Alvast een heel fijn weekend en graag tot morgen.